Nou, ik merk dat ik sinds gisteren al heel zwak ben. En dat zelfs naar de wc lopen kost me gewoon heel veel moeite. Of iets doen überhaupt. Zelfs praten. Dus ik heb net contact gehad met het ziekenhuis. En ja, die gaan mijn huisarts sturen om bloed te prikken hier thuis. Om te kijken of mijn bloedwaardes nogal goed zijn. En als dat niet zo is, dan krijg ik waarschijnlijk een bloedtransfusie. Dus eens even afwachten. Lekkere puist ook. Nou, komt door de chemo. Nou, ik zie er echt niet uit. Maar ja, bij een vlog kan je ook niet altijd heel mooi eruit zien. En ik ga zeker mijn make-up niet altijd doen. Zoals de meesten weten, weet wel ongeveer hoe ik eruit zie. Normaal. Voordat ik ziek was. En ik mag zeggen van mezelf dat ik best een mooie meid ben. Ondanks, ja, de vlekken in mijn huid. En het kaal zijn. En geen lenzen meer kunnen dragen. Wat ik allemaal wel heel moeilijk vind. Want ik mis de oude ik heel erg. Never mind. De reden waarom ik nu dit filmpje maak is om jullie te vertellen dat het niet zo goed gaat. De artsen zie thuis wezen prikken. Omdat ik zo moe ben. En ik kan echt niks. En het is nu al een paar dagen na de chemo. Dus ja, dat klopt iets niet. En de bloedwaarden waren wel gewoon goed. Vertelde het ziekenhuis. Ik ben ontzettend moe. Als ik nu naar de badkamer loop, ben ik uitgeput. Of als ik naar de wc ga, dan moet ik daarvan echt bij komen. Zo moe ben ik. En dan niet moe van slapen moe. Maar mijn lichaam, die trekt het gewoon niet meer. Ik heb de artsen gesproken. En ik moet morgen bloed prikken. Ik moet om 6:15 vertrekken. Super vroeg. We moeten daar om 6:15 zijn. Mijn gedachtegang gaat een stuk trager. Alles gaat een stuk moeilijker. Ik heb net geprobeerd eten te koken, maar het gaat niet. Ik ben gewoon veel te moe. Ik vind het heel moeilijk. Het enige wat ik kan is zitten. Ik heb zo'n spierpijn. Al mijn spieren in mijn lijf doen pijn. Alles kost zoveel moeite. Het is echt zo stom. Ik mis de oude ik. Ik kan er niks tegen doen. Het is vandaar dat ik nu zo vroeg morgen moet bloed prikken in Amsterdam. Om het nog een keer te checken. Want anders heb ik misschien een bloedtransfusie nodig, vertelde ze me. Als ik me nog steeds zo rot voel. Ik had vanmorgen heel erg buikpijn. Ik ben echt 10 keer naar de wc geweest. Terwijl ik de dag ervoor eigenlijk niet naar de wc kon. Maar dat is ook een bijwerking. Verstoppingen of diarree. Ik merkte dat mijn eten heel erg in mijn slokdarm bleef zitten als ik at. Daardoor ik pijn kreeg in mijn slokdarm. Gelukkig mag ik morgen weer voor een APK-keuring naar het ziekenhuis. Dus dan gaan we zien wat er gebeurt. Ik zie eruit. Maar ja, het kan mij het schelen. Ik ben een kankerpatiënt. Ik kan er niet altijd goed uitzien. En dat hoeft ook niet. Nou, ik ben nu in het AVL. Ik voel me zo beroerd. Het is echt verschrikkelijk. Echt heel last van misselijkheid. En vannacht heb ik zo slecht geslapen. Ik had het koud en warm. En ja, het was gewoon geen fijne ervaring. Het was gewoon naar. Deze week is gewoon een beetje verrot. Mijn lichaam laat me in de steek. En ik hoop dat zometeen wat uit het bloedonderzoek komt. We gaan zo eerst bloed prikken. En dan weet ik meer of ik nog chemo mag krijgen. Maar ik voel me echt helemaal kut. Ik zit nu bij de dagwandeling. De wachtruimte. En ja, het is nu een uurtje later. En ik krijg zo de uitslag van het bloedonderzoek. Ik ben echt misselijk. Ja, als ik thuis ben, ga ik lekker naar bed. Thank you.
infuus gaat zo geprikt worden. Oh, zo goed. Ik ben gewoon echt heel ziek en ik heb er gewoon geen zin meer in. Gelukkig is iedereen heel lief hier voor me. Daar heb ik genoeg van geluk mee. Maar het is gewoon zo onheerlijk. Nou, het infuus zit erin. En de chemo ligt klaar. En die gaat er zo in. Ik ben er veel rustiger nu. Er zijn zulke lieve zusters hier. En ik ben gewoon gerustgesteld. Dus dat is fijn. Chemo nummer 1 en de enige. Nou, ik ben thuis en ik laat het voor deze vlog hierbij. Ik ga uitrusten en veel slapen. Dat heb ik echt nodig. En ik heb volgende week geen vlog, want dan neem ik even de tijd om lichamelijk bij te tanken. Ik merk dat ik het nodig heb.